2,5 jaar geleden schreef ik het liedje Je suis in dat boek. Ik heb altijd wat muziek gemaakt, vroeger in een rockband, Private Justice. Later nog in een kinderband. We waren een geweldige tijd en zijn echt het ganse land met doorgesjeest, van Maastricht tot Den Helder en toe. En daarna ja, kwam het optreden en het liedjes schrijven weer in een rustige vaarwater. Ik word zelf papa. En maar toch lukt ik dat nooit los, nooit gans los. En op een gegeven moment was het lot, helaas. Tot een meisje bij ons op het dorp, Melanie, was ongeneeslijk ziek. En op Facebook schreef Melanie precies wie ze zich voelde, aangevuld met foto's. Zodat de lui van het dorp precies ook wisten van ja, wie is het nu met Melanie, en iedereen kon er ook weer op reageren. Wat natuurlijk ook heel fijn is. Ik denk dat binnen die door heel veel steun uit het kunnen halen. En, maar door alles wat ze schreef op Facebook, ja, kreeg ik op een gegeven moment inspiratie voor een liedje. Melanie was fan van Harry Potter. Ze noemde haar ziekte, haar tumor, hij is een naam gegeven, namelijk Voldemort. En toen kreeg ik al heel snel het idee aan van ja, er is maar één wat kunt winnen van Voldemort en dat is Harry Potter. Dus toen kwam er heel snel, spookte me van alles door de kop van als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed. Je suis in de film, je suis in dat boek. En dus als fietsen kreeg ik altijd zo'n ingeving, dus ik stop met fietsen, ik zing dat in en direct dezelfde avond heb ik dat liedje uitgewerkt, eigenlijk al heel snel, dus een couplet en een refrein. En toen heb ik dat even kort samengevat in een notendopje. Toen heb ik dat heel snel wel ook gedeeld met Melanie, want ik denk van ja, zit Melanie hier ook al op te wachten. En toen kreeg ik gelukkig heel snel een antwoord dat ze het heel schoon vonden en dat ze heel erg benieuwd waren naar het tweede couplet. Dat had ik dan ook heel snel klaar en ik zou dat liedje van Melanie gewoon toes simpel gaan opnemen zodat Melanie het liedje gans kon zeuren. Alleen helaas voor ik dat koos door wat Melanie al overleden. En dezelfde dag nog stond zelfs een van haar beste vriendinnen bij mij in de deur. En toen kwam de vraag of ik het liedje wil zingen op de uitvaart van Melanie. Ja, daar hoefde ik niet lang over na te denken, want dat hulde zin dat Melanie het liedje heel schoon vond. En dus voor mij was het een enorme eer dat ik het liedje daar überhaupt mocht zingen. Dus ik heb dat ook gedaan. En daarna heb ik een overleg met de ouders van Melanie het liedje opgenomen in de studio, uitgebracht. En dus het liedje is voor eeuwig en is ook te beluisteren op Spotify. En ja, zo is het dus even niet meer weten wie dat liedje ook alweer ging. Dat waren dan dit liedje. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Er is maar één dekkend wennen, dus weerhoud de moed. Als ik die naam nu snel verander, komt het dan nog goed? Je suis in de film, je suis in dat boek. Je suis in de film, je suis in dat